En als bijbellezing daarbij voor deze avond lezen wij de Romeinen 1, 1 tot en met 6 en 17 tot en met 16 en 17, vers 16 en 17. Na deze lezing zullen we luisteren naar het nummer Stil van Hillsong. Uit de Romeinenbrief, Romeinen 1. Paulus, een dienstknecht van Jezus Christus, een geroepen apostel, afgezonderd tot het evangelie van God. Dat hij tevoren beloofd had door zijn profeten in de heilige schriften, ten aanzien van zijn zoon, die wat het vlees betreft geboren is uit de geslacht van David. Wat de geest van heiliging betreft, is hij met kracht bewezen te zijn de zoon van God door zijn opstanding uit de doden, namelijk Jezus Christus, onze Heere. Door hem hebben wij genade en het apostelschap ontvangen tot geloofsgehoorzaamheid onder alle heidenen, terwille van zijn naam. Waartoe ook u behoort, geroepenen van Jezus Christus. Nou, dan maken we een sprongetje. En in mijn Bijbeltje staat daarboven de kern van het geloof en de kern van de brief. Vers 16 en 17. Want ik schaam mij niet voor het evangelie van Christus. Want het is een kracht van God tot zaligheid voor ieder die gelooft. Eerst voor de Jood en ook voor de Griek. Want de gerechtigheid van God wordt daarin geopenbaard uit geloof tot geloof. Zoals geschreven is, maar de rechtvaardige zal uit geloof leven. Tot zover Gods woord. Gelukkig ben je wanneer je het woord hoort, maar ook bewaart in je hart en eruit leeft. We gaan kijken naar een filmpje over de macht van Jezus. Jozef die heeft eens tegen zijn broers gezegd: gij lieden wel, gij hebt kwaad tegen mij gedacht, maar God heeft het ten goede gedacht. Ik heb zoiets beleefd in mijn leven. Ze hebben mijn zuster en mij in een concentratiekamp gebracht. En mijn zuster is daar verhongerd. En ik begreep er niks van. Maar God heeft het ten goede gedacht. Want weet je, dat ik nou aan vele, vele mensen de evangelie kan brengen. Juist door die ervaring. En Betsy, mijn zuster, is wel omgekomen. Maar haar geschiedenis wordt door God gebruikt. Ik heb eens gehoord dat William Nagenda, die Afrikaanse evangelist, die liet eens zien een bal. En hij zegt, ach, soms dan geeft de duivel me een slag naar beneden en dan kom ik in de diepste diepte. Maar daar is God en die geeft me een slag naar boven en dan komt hij hoger dan hij voor die tijd was. En toen nam hij een bal en toen zegt hij, kijk maar, die bal die is nadat hij naar beneden komt hoger dan voor die tijd. En hij nam die bal en hij zegt, kijk maar, zie je, hij is veel hoger na die tijd dan ervoor. Hij zegt dan, en eens dan zal de duivel William een klap naar beneden geven, zo verschrikkelijk dat hij in het dal van de schaduw des doods komt. Maar daar zal de Heer Jezus William een klap naar boven geven, zo heerlijk dat hij in de hemel terechtkomt. En dan zal de duivel zeggen, hé, waar is William? Dank u, Heer, dat soms de mensen het ten kwade denken, maar dat u het altijd voor ons weer ten goede keert. Dank u. Amen. En dat is de kracht van Jezus na de opstanding. Corrie ten Boom. Kennen jullie haar? Ik zie een paar mensen knikken. Iemand wel eens in haar, het Corrie ten Boom huis in Haarlem geweest? Ja. Ook een boek gelezen. Ja, super. Nou, heel goed. Ja, in Haarlem hebben we nog steeds het huis waar zij opgroeide.
met haar ouders, het gezin. En waar ze dus in de Tweede Wereldoorlog Joodse vluchtelingen ook verstopte. Je kunt het ook echt letterlijk zien in het huis zelf. Ja, de wanden waarachter dus de Joodse vluchtelingen. Die natuurlijk opgepakt moesten worden. Waar ze die brachten. En waar ze zelfs toen het gezin werd opgepakt nog een paar dagen zijn gebleven. En uiteindelijk echt tot het uiterste stil zijn gebleven. Om op een onbewaakt moment toch daaruit te kunnen vertrekken. En die zijn dus gered. Terwijl Corrie ten Boom met haar vader en het gezin al afgevoerd was naar de gevangenis. En uiteindelijk Corrie met Betsy dus in Ravensbrück terechtkomt. Ja, dat vind ik toch wel heel, heel wrang ook. Hè? Zij hebben heel veel mensenlevens gered. Uiteindelijk zijn ze zelf verraden. Nou, vader sterft al in Nederland in de gevangenis. Uiteindelijk hoorden we net ook Corrie vertellen dat Betsy is uitgeput. Ja, verhongerd noemt ze haar en ze sterft dan in Ravensbrück. En wat nou het apart is, wat mij geraakt heeft. Je kunt het overlezen in een boek. Het is allemaal opgeschreven in een van haar boeken. Maar ook een film. En toen ik diezelfde film bekeek. Wat mij echt raakte was, is dat Betsy dus een droom had. Betsy droomde, Corrie en ik, wij komen vrij. Wij worden vrij. Ja, dat droomde ze. En later, ik hoop dat ik het goed zeg, volgens mij is rond de kerst of zo, sterft Betsy. En een paar dagen later staat Corrie op straat. En ze zijn allebei vrij. Dan moet je toch verschakelen, hè? Ik moest even verschakelen. Vrij. Ja, Betsy is vrij. Betsy is vrij voor het eeuwige leven. Betsy is vrij naar de vader gegaan. En Corrie staat op straat. Corrie is ook vrij. En dat is wat ze natuurlijk net ook vertelt. Ze is vrij om over de hele wereld dus te vertellen. Ja, over de kracht van de Here. Maar beide zijn vrij. Door zijn kracht. Op even naar boekjes. Deze Zwerfster voor God. Trouwens, het andere boekje heet De Schuilplaats. Dat is echt dat is die film en het boekje over die tijd in de Tweede Wereldoorlog. Maar daarna is er dus geschreven over de tijd die volgt. Daar staat op de achterkant. Met nauwelijks bij haar leeftijd passende energie. Ja, dan staat dus echt zo'n oud omertje op de voorkant. Met nauwelijks bij haar leeftijd passende energie. Energie, hè? Dat is dus in de Bijbel wat Paulus hier gebruikt met de kracht. Dynamis staat daar in het Grieks. Dynamiet hebben wij ervan gemaakt. Met nauwelijks passende dynamiet reisde Corrie ten Boom de wereld rond, vertelde in de meest uiteenlopende situaties over het evangelie. Staat op de achterkant. Is er nou iets mis of zo? Misschien moet je gewoon zijn ouderwetse microfoon geven. Zo beter? Oké. Goed, kunnen jullie het nu wel horen? Moet ik opnieuw beginnen? Jullie konden het wel volgen, of niet? Ja, echt? Oké, nou, anders ga ik weer opnieuw beginnen, toch? Maar dan gaat het wel van die 10 minuten af, hè, die ik krijg. Ik begin nu gewoon weer opnieuw. Ik krijg nu weer 10 minuten om te preken. Goed. Nou. Ja, die kracht, hè. Zij heeft een soort kracht om die wereld over te gaan. En die kracht die... Ja, ik moest ook denken op Psalm 68. Daar staat God kan en wil en zal in nood, zelfs bij het naderen van de dood, voorkomen uitkomst geven. Ja, daar moest ik nou aan denken bij die kracht van Jezus naar de opstanding. Kracht uit de diepte van de dood. Kracht dat je denkt, ja, kracht. Hoezo dan voor Betsy? Kracht.
Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ervaar het niet altijd zo. Ik denk ook dat wij het niet altijd zo ervaren. Van, nou, wat krijg ik nu op, met de kracht van God? Maar ik denk wel dat we het heel vaak ervaren. Net als dat die dichter van dat gedicht de voetstappen beschrijft. Dat die dichter die zegt dan, ja, ik liep daar op mijn levenspad. En ik zie daar steeds 4 van die voetstappen staan. En dan precies op het moeilijkste moment. Op dat moment dat ik het zelf eigenlijk bijna neer kan dragen. Zie ik daar 2 voetstappen staan. En dan ga ik naar de Heer en zeg: Heer, hoe kan dat toch? Ik zal het er even bijpakken. Hoe dat, ja, dat staat zo mooi gedicht. Zegt dan, juist toen ik u zo nodig had, zie ik maar 2 voetstappen in het zand. Op het smalste deel van het pad. Juist toen ik u zo nodig had. En dan klinkt het antwoord van de Heer en die zegt, ja, juist toen heb ik je gedragen. Dynamis, dynamiet, toen. Kwam die kracht. Zo doet hij dat. Zo brengt hij zus Betsy naar de schoot van Abraham. Laat hij de engelen haar naar zijn schoot dragen, naar Abrahams schoot. En opent hij de deuren van Ravensbrück voor Corrie. Achteraf zeggen ze, het was een foutje. En dat voor Duitsers. En weet je, zoals die steen wegrolde bij dat graf. Dat is die kracht. Die steen rolt gewoon weg. Terwijl je eigenlijk denkt, het is het einde. Nou, ik wil er nog even op ingaan. Kijk, ik geloof best dat er heel veel mensen zijn die het ermee eens zijn. Jezus is gestorven aan het kruis. Zeggen ze, nou prima, het is vast gebeurd. Nou. Ja, en dan? Ik ben het ermee eens, hij is dood gegaan. Het staat opgeschreven in de boeken. Maar als je dan een stap verder gaat en je zegt, hij is opgestaan uit de dood. Ja, hoe reageren ze dan? Hij steeg uit het graf door eigen kracht. Hij steeg uit het graf uit vaders kracht. Dat lied, daar juicht een toon, daar klinkt een stem. Want hij is God bekleed met macht. Ja, ik weet hoe dat zo gebeurde afgelopen Pasen, maar het heeft mij enorm geraakt, dat lied. Hij juicht en toonde. Hij steeg uit het graf door eigen kracht door vaderskracht. Het zijn overigens 2 vertalingen. De dominees zijn het er niet over eens welke het beste is. Het boeit me eigenlijk niet of het nou zijn eigen kracht is of vaderskracht. Hij is God bekleed met macht. Ja, toch? Nou, dat gaat nou voor heel veel mensen te ver. Leuk, hij is gestorven. En ja, ik kan daar ook een intens voorbeeld ook bij noemen. Dat ik zelf in mijn eerste gemeente, het was mijn eerste Pasen in 2005, kan me nog goed herinneren dat ik de preekstoel besteeg. Ik was nog een jong domineetje. Ja, nu jaren verder. Maar pril domineetje, ik ga die preekstoel op en ik zeg, hij is God bekleed met macht. Hij is opgestaan uit de dood. Dat is de macht van Jezus. Dat is die opstandingskracht. Terwijl je denkt, het is voorbij. Het graf is dicht. Er ligt een enorme steen. Het is over. En dan is die steen ineens weg. Hij is lichamelijk opgestaan, want het graf is leeg. Dat was voornamelijk mijn punt. He, want je kan natuurlijk met Pasen makkelijk zeggen, hij is opgestaan, ja, ergens in de geest. Hij leeft ergens in ons hoofd. He, of vaak... Vandaag de dag, als je niet gelooft en je moet iemand begraven, dan zeg je, ja, je leeft altijd voort in mijn herinnering. Je bent een hartje in mijn hartje, je bent een sterretje aan de hemel. Hè? Dat geeft toch een beetje troost. Want je hebt anders geen troost, je moet toch wat? Hè, dus zo kan het ook bij het sterven van Jezus. Dat je zegt, nou ja, hij leeft ergens voort in de herinnering van de discipelen. Toch fijne troost. Nee, hij is lichamelijk opgestaan. Dat is de kracht van Jezus, dat zijn lichaam
getransformeerd in het nieuwe opstandingslichaam dat ook voor u en voor jou bestemd is. Ook voor jou. Ook uit dat graf of waar je lichaam ooit verpulverd terecht zou komen. Nou, dat gaat te ver, hè? Dat gaat echt voor heel veel mensen te ver. Toen ik daar stond, ik werd nog niet de plekken eraf gehaald, gelukkig nog niet, maar wel daarna. Toen kwam er iemand naar me toe, een zeer ontwikkeld iemand, zeer belezen, zeer intelligent althans, dat vond ze zelf. En die zei, ja, dat hebben we in de jaren 60, dat hebben we toch wel achter ons gelaten, jaren 60 van de 20e eeuw dan natuurlijk. Jezus gestorven aan het kruis, prima, hartstikke leuk. Leuk voor je, mag je lekker verkondigen, ga lekker mee door. Maar dat hij opgestaan is uit de dood, dat hebben we daar begraven. Die boodschap ligt sinds de jaren 60 al in het graf. Toen heb ik gezegd, ja, ik heb hem niet uit de dood op doen opstaan. Dat heb ik niet gedaan. Dat deed de Vader. De Vader heeft de steen weggerold, hij heeft het zelf weggerold. En ik ben slechts de boodschapper. Dat is de kracht. Hoera. Halleluja. Zou ik daarbij willen zeggen. Halleluja. Dat graf is leeg. Hij is opgestaan. Door zijn kracht. En als dat niet zo is, dan ziet het er voor ons niet zo best uit. En als het wel zo is, dan is dat ook voor de toekomst. Voor wie gelooft. En dat is wat Paulus nu wil duidelijk maken. Dat is ook de reden waarom we die tekst ook hebben genomen. Ik zal een beetje gaan opschieten. En dat staat de kern van de brief. Ik schaam mij niet voor het evangelie van Christus. Dat is voor hem een dingetje, hè? Want hij was een christenvervolger. Hij ging achter die christenen aan. Hij wilde ze pakken, hij wilde ze grijpen, hij wilde ze verscheuren. Achterlijk, die christenen. Weg ermee. En dan staat hij oog in oog met die kracht van Jezus, die opgestaande Heer. En dan zegt hij, het is een kracht van God tot zaligheid voor wie gelooft. Eerst de Jood, eerst de Joden en ook voor de Griek. Ook voor de niet-Joden. Want gerechtigheid van God wordt geopenbaard uit geloof tot geloof, zoals geschreven is. De rechtvaardige zal uit het geloof leven. Nou, kenden die Romeinen die brief niet? Kenden die Romeinen het evangelie niet? Waarom moet Paulus dit nog een keer herhalen? Nou, dat is denk ik ongeveer hetzelfde als er iemand naar jou toestapt en die zegt, nou, wat is nou de kern van het geloof? Wat moet ik nou doen om christen te worden? Wat zou je dan antwoorden? Als iemand naar jou toe komt, ik zou wensen dat het iedere dag was, maar als iemand naar jou toe komt en die zegt, nou, hoe moet ik nou christen worden? Of hoe kom ik met God in het reine? Wat zeg je dan? Zeg je dan, nou, dan moet je naar de kerk gaan, naar de boekeddies, kom maar mee en leg de dominee het uit. Ja, lekker makkelijk, toch? Maar dat is een omslachtig antwoord. Maar wat moet je nou eigenlijk zeggen? Nou, wat je eigenlijk moet zeggen, is wat Paulus hier zegt. Dat hij is gestorven voor jou. Dat hij is opgestaan uit de dood. Dat je Jezus Christus nodig hebt. Omdat God anders niet rechtvaardig kan zijn. Dat vind ik ook zo'n dingetje. Iedereen begint het over de liefde van God. Ja, God houdt zoveel van jou. Waarom moet ik christen worden? Ja, maar God houdt zoveel van je. Weet je, ik denk dat het geen mens boeit. Ik denk het echt niet, het antwoord. Dat God zoveel van je houdt. Gaat langs heel veel mensen heen. Paulus zegt helemaal niet, je moet gelovig worden. De kern van de brief of het evangelie is, God houdt zoveel van je. Nee, hij zegt, God is rechtvaardig. En daarom moest Christus sterven. Dat is het punt. God is rechtvaardig. En kom zoals je bent. Zeker, je mag komen zoals je bent. Naar het kruis. Daar mag je komen zoals je bent. En daar mag je knielen. En daar betaalt hij voor al jouw zonden. En dan ga je veranderd als een heilige richting de eeuwigheid. Dat is het evangelie. Er moet betaald worden. God is rechtvaardig. En dan kun je zeggen, ja, maar hij is toch ook liefde? Ja, inderdaad, hij is liefde. Maar met zijn liefde kom je niet in de hemel. Want als dat de grond zou zijn voor de hemel, dan mag iedereen binnenkomen. En dan komen ook de grootste criminelen binnen. Dan mag iedereen binnenkomen. En dan wordt de hemel de aarde.
Nee, maar de aarde moet de hemel worden. Niet de hemel, de aarde. Want dan wil je daar niet zijn. Dan kan je net zo goed in de hel gaan zitten. Maakt allemaal niet uit. Maar God moet rechtvaardig zijn. Hij moet de misdaden straffen. En dat, ja, dan kan je zeggen, nou, daar draai ik zelf voor op. Prima. Maar dan kom ik niet in de hemel. Je kan ook zeggen, ik kom zoals ik ben, ik ga naar het kruis en ik kniel daar. Bij Jezus, die voor mij gestraft is. En dan kan God rechtvaardig zijn en zeggen, ja, er is betaald voor jou. Kom, je mag komen. Kom naar mij. En als je dit gelooft, komt die kracht dus ook bij jou. Zoals Christus opstond uit de dood. Nou, wat zie ik nou van die kracht? Het is best wel een dingetje. Ja, wij hebben ook als Westerlingen niet echt veel geduld. En dan willen we graag wat zien van die kracht. Dan heb je natuurlijk geen zin om te wachten tot je dood bent. Of om te wachten op de wederkomst. Dan wil je nu die kracht van God ervaren. Ja, dat is enigszins vind ik dat terecht. Nee, Paulus is door die kracht tot bekering gekomen. Jezus verschijnt aan hem. Hij, en Petrus, hè, die verrader. Nou, niet verrader. Verlogenaar, laat ik het zo zeggen. Hij verlogende de Heer. Die is de beste Pinksterprediker geworden. En door de eeuwen heen zie je dat heel veel mensen hebben geleden. Maar ook wel de kracht daartoe kregen. Ze konden sterven, ze konden lijden, ze konden vernederd worden. En Corrie ervaart die kracht onder een vlooiendeken. Daar heeft ze gezongen. Daar heeft ze zoveel kracht ontvangen. Onder een vlooiendeken. Maar wat nou het nare is, ik vind het nare en toch is het heel mooi. Het is heel dubbel. Het is heel nare, het is heel mooi. Die kracht openbaart zich in zwakheid. Kijk maar naar het kruis. Die duivel denkt, zo, die is weg, die heb ik verslagen. In zwakheid. Hoe kan je meer vernederd worden dan aan het kruis te hangen? Bijna bloot. Hoe kan je meer vernederd worden? Maar daar openbaart zich die kracht uiteindelijk. In die zwakheid. Saulus, die pakt de eerste christenen, hij verpulvert ze bijna. Maar dan wordt Saulus Paulus en Paulus bekent klein. En hij komt in de derde hemel en hij komt weer terug en hij heeft toch nog iets wat hij niet kan overwinnen. Een doorn in het vlees. En nu is Betsy dood. Ja, en daar zit dus wel die kracht. Dat door die kracht heen. In het graf, in de verlatenheid, in de eenzaamheid. Wat gebeurt daar? Daar zie je de tuinman. Nee, je ziet geen tuinman. Je denkt dat je een tuinman ziet. Je denkt dat het allemaal niet klopt. Dat Jezus weg is. Dat je alleen bent. Dat er maar twee voetstappen staan. Dat denk je dan. Maar als je je tranen wegveegt uit je ogen. Dan zie je net als Maria dat Jezus bij je is. En Hij veegt jouw tranen weg en hij zegt, ja, ik ben het. Maria. En zij zegt, Rabuni, mijn meester. Dat is zo'n krachtige ontmoeting. Zo mooi. Als je dat in je leven ziet en meemaakt. Hij is bij je. En hij is jouw kracht. Om iedere dag op te staan. En eens uit de dood. Nou, het laatste ding. Hoe kom ik nou aan die kracht? Hoe kom ik daar nou aan, iedere dag? Nou, ik wou een simpel voorbeeld nemen. Je hebt een mat erbij je. Niet bellen. Je telefoon. Ik denk, nou, hij is nog goed opgeladen. 45%. Kan nog wel even. Maar morgenochtend, ja, hoe komt mijn telefoon aan zijn kracht? Moet hij toch wel aan een domme draadje hangen. Stroom. Een stroomverbinding. Er moet een verbinding zijn. En weet je wat nou zo mooi was bij Corrie? Corrie gaat dat concentratiekamp binnen. Ze moet al haar kleren uittrekken. En al die vrouwen moeten in hun blootje door een soort van poortje. Een poortje van andere bewakers die dan je overal betasten. Om dan te kijken of er niet ergens wat zit. En Corrie, die heeft iets bij haar. Corrie heeft haar oplader bij zich. Haar geestelijke oplader heeft ze bij zich. Het is echt gebeurd. Echt waar.
En ze is daar bij de poort en ze denkt, ja, waar moet ik hem stoppen? Die bewakers, die voelen overal. En precies op het moment dat zij de poortje door moet, ontstaat er elders een relletje. En weet je wat Corrie doet? In de blootje, die doet dit en loopt zo door. En Corrie gaat met oplader en al het kamp in. En met die oplader is zij gaan zingen, is zij gaan bidden, is zij gaan delen, is zij het evangelie gaan vertellen. Zo heb ik ook andere broeders het evangelie zien vertellen, zelfs aan de lijn van een chemokuur, met andere patiënten erbij. Vertelt van hun hoop en hun kracht. En die oplader is je bijbeltje. Wat moet ik doen om gelovig te zijn? Nou, dan hoef je niet te zeggen, je moet je bijbel lezen. Ja, dat mag ook, hè. Maar eerst dan bij het evangelie zijn, dan moet je zeggen, ga naar het kruis. En kniel bij Jezus Christus. En dan pas ga je aan de oplader. En dan pas ga je lezen en ga je Gods geest ontvangen. Goed, dat was eigenlijk wat ik wilde delen van de kracht van Jezus. Corrie ten Boom is door God gezegend. Juist op het moment dat ze compleet naakt het concentratiekamp in moest. En niets mocht meenemen. Ja, waar laat jij je bijbeltje als je compleet naakt bent? En dan ontvangt ze de Heilige Geest ook daar in dat kamp. En ik wil ook aan jou vragen, heb je Gods Geest ook ontvangen? Vraag erom, want de Heer geeft geen steen voor een brood. En die Heilige Geest vertelt jou iedere dag dat er niemand is die je bij God kan brengen behalve Jezus. Dat niemand je zonde kan betalen behalve Jezus. Dat niemand je kracht kan geven, zelfs als er geen hoop is, dan Jezus. Want Hij is God, bekleed met macht. Amen.